Volgens mij is het veel warmer dan vorig jaar. Het is best wel zwaar. Goedemiddag. Ik sta hier aan de start van de EnergyVision Dwars door Brugge. Over een klein uurtje start hier de 15 kilometer. Daar doe ik aan mee vandaag. En ik heb er zin in. Het is 2 weken na Londen. Dus we gaan het rustig aan doen, maar zeker wel genieten. Veel kijkplezier en laat even weten in de comments wat je van deze video vond. En vergeet niet deze video te liken en natuurlijk te abonneren op mijn kanaal. EnergyVision Dwars door de Brugge, here we go! Kilometer onderweg. Het is best wel warm, maar de stad geeft me energie. Het gaat echt super goed.
kilometer 10. Volgens mij is het veel warmer dan vorig jaar. Het is best wel zwaar, maar het is nog 5 kilometer. Het gaat zeker lukken. Verkoeling mensen. Ja jongens, de finishlijn is in zicht. We zijn er bijna. Yes, we zijn binnen. Gehaald, wat een energie, super.